hebben gekregen, omdat heel veel mensen dat herkennen. En dat is eigenlijk het volgende verhaal. Het klinkt spiritueel, maar zo bedoel ik het helemaal niet. Ik probeer het juist, ik bedoel het heel realistisch en heel praktisch. En het verhaal dat ik dan vertelde is als volgt, namelijk dat Occupy appelleert aan een energie in de samenleving die heel krachtig is. En wat we meemaken met z'n allen, met de economie die nu neerstort, is dat we het neerstorten van de oude machtsvoorwerpen meemaken. En dat is een manier van denken die daarmee gepaard gaat, die 2000 jaar beslagen heeft. En dit is de omslag naar het nieuwe tijdperk. Heel veel spirituele richtingen hebben erover geschreven. Maar vergeet het, bij wijze van spreken, we kijken om ons heen en we zien dat dat gebeurt. Dus wat is er dan aan de hand? Dat de oude bolwerken, die hebben nog de structuur, maar die hebben er geen energie meer achter. En Occupy en andere bewegingen, die hebben heel veel energie, maar die hebben nog geen structuur. En dat is precies de clash die we zien. Dus de oude machtsbolwerken, die hebben nog de macht, of die hebben nog invloed omdat die structuur al in ontstaat, gebouwen en constructies en organisaties. Maar het appelleert al helemaal niet meer aan het volk, de 99%, hoeveel dat ook is, die vanuit een hele andere energie bezig is. Als je kan kijken naar het vissertijdperk en het watergrondtijdperk, je kan het van die optiek zien, en dan zou je dus kunnen zeggen dat wij hier met z'n allen en de bevolking appelleren aan de watermanenergie. En die is compleet anders. En wat is er mooi aan, dat je ook in de geluiden van Occupy ziet, de watermanenergie is die alles bij elkaar haalt en niet mensen exclusief zet. Dus het is alles. Het is het milieu, het is alle mensen, 1%, 99%, het is alles. En de oude manier van denken, die zo lang al bezig is, nogmaals 2000 jaar, is dus zeer, zeer hardnekkig. En het is belangrijk voor ons om dit te beseffen, dat aan de ene kant waarom het zo moeilijk is om het te doorbreken, maar aan de andere kant dat het, hoe dan ook, doorbroken zal worden. Dat heeft tijd nodig, en hoe lang het zal duren weet ik niet, maar door organisatie of beweging als Occupy gaat het natuurlijk sneller. En een andere ding wat ik erover zei is als volgt. Het is tuurlijk, de economie en de bedrijven en vooral de banken hebben het laten exploderen. En daardoor is het aanhangig gemaakt. Daar mogen ze heel erg dankbaar voor zijn, voor die bonuscultuur en noem maar op. Dat ik en de rest kan stikken. Daardoor is het naar boven gekomen. Maar het is iets wat de hele samenleving betreft. Het is namelijk een manier van denken, zoals ik net zei. En die manier van denken komt voort uit onze persoonlijkheid, uit onze ego. En dat is een manier van denken die denkt in ik en de ander. Die denkt in afgescheidenheid. Waardoor de jaloezie ontstaat en wedijver. En waardoor er een enorme wantrouwige wereld is geschapen, die we nu heel de dagen meemaken. Dus het is van wedijver, jaloezie en competitie die het vergif in de samenleving is. En die is heel breed in de hele samenleving. Dus niet alleen in de banken en in de economische wereld. Het is een manier van denken die in de samenleving zit. Dus het betreft ook ons allemaal en dat is heel belangrijk. En als laatste daarover, het is dus niet zozeer een economische crisis of een logistieke, dat we niet, het voedsel niet kunnen krijgen, maar het is dus een hele diepe spirituele crisis. Namelijk dat we niet goed beseffen wie we nou werkelijk zijn. Waar we vandaan komen, waar we heen moeten, wie we werkelijk zijn. En daarom is het eigenlijk een existentiële crisis. Namelijk, we weten niet wat de zin van het leven is, met z'n allen. Die vraag hebben we nooit meer kunnen beantwoorden. En als we een antwoord hebben, dan was het vooral een economische zin. Namelijk, alleen dingen van materie. En geld en materie telt, alleen de tastbare dingen. Terwijl we er steeds van achterkomen dat het vooral ook de ontastbare dingen zijn. Dus de basisvraag is eigenlijk, wat is de zin van het leven? Want als dat is zoveel mogelijk materie scheppen, nou dan waren we tot nu toe goed bezig met z'n allen, zogenaamd. Hè? Maar als de zin van het leven bijvoorbeeld is, en ik ga het nu niet invullen, maar het is aan ons allemaal van bijvoorbeeld lessen leren, we hebben lessen te leren met z'n allen, dan ga je de samenleving totaal anders indelen. Bijvoorbeeld, dat inderdaad de economie weer dienstbaar wordt aan het geheel, in plaats van alles bepalend en bovenaan staat. Dus de kleine inleiding betreft eigenlijk dit, dat het dus niet alleen de banken betreft, het is van ons allemaal, het is een manier van denken en het geeft ons vertrouwen ook dat we beseffen waarom het ook zo moeilijk is, omdat die manier van denken zo diep zit en we kennen het ook in onszelf.
Dus misschien één voorbeeld over vergeving, dat werd net al genoemd. Tuurlijk, iedereen wil vergeving, maar bedenk een persoon in je omgeving waar je misschien een hekel aan hebt, kan je hem vergeven voor wat hij jou heeft aangedaan? In de nieuwe manier van denken, als ik het zo noemen wil, is dat dus inclusief. Natuurlijk kan je dat. Je hoeft het niet goed te praten wat die ander gedaan heeft, je hoeft het niet te vergeten, maar je hebt er begrip voor en je begrijpt, je hebt het inzicht waarom het gebeurd is. En dat is de ruimere manier van denken. Dus die manier van denken betreft alle aspecten van het leven. En ze doen ons graag, en een paar van jullie ook die ermee bezig zijn, graag als zwevers. Waar heb je die spirituele wereld? Zo doe ik het totaal niet. Het is andersom juist. Daarom zeg ik wel eens, de nuchtere Nederlander is de grootste zwever die er bestaat. Want die ontkent het grootste gedeelte van de werkelijkheid. Want het tastbare is maar een heel klein gedeelte van de werkelijkheid. En dat is wat we als samenleving beginnen te ontdekken. Dus echt als allerlaatste dan nu. Dus het besef dat het heeft met voorbeeldfuncties te maken, met gewoon in gesprek blijven. Het moet vooral vreedzaam zijn, geweldloos. Het moet constant in discussie gaan en vertellen van hoe wij het zien. Het college wat ik net hoorde, of de maatschappij hier, fantastisch. Vertel hoe jij het ziet en dan kan de ander weer reageren. Maar in ieder geval dat wij met z'n allen hier op onze eigen manier vertellen hoe wij die ruimere werkelijkheid zien. Want het gaat om die ruimere manier van denken. Tegenover de hele beperkte manier waar alleen het tastbare geldt. En dat moeten we doorbreken. En daarom is het zo hardnekkig. Maar het gaat gebeuren. Vandaar dat ik begon net met te vertellen. Het is een clash tussen twee tijdperken. En wij vertegenwoordigen, en een heleboel andere mensen, het nieuwe tijdperk. Die alles inclusief ziet en daadwerkelijk een totaal andere maatschappij wil schepen. En daar gaan we vanmiddag weer voor aan geven. Ontzettend veel succes. Heel inspirerend en ook heel verhelderend. Ik zal voor. We staan hier vandaag bij de landelijke dag van Occupy Nederland. Wat is voor jou het idee? Hoe belangrijk vind jij het dat we een Occupy Nederland zijn? Ja, nou, heel belangrijk vanzelfsprekend. En ik vind ook het thema wat we eraan gegeven hebben, namelijk verdieping, heel belangrijk. We hebben tot in het najaar van 2011 is Occupy heeft zich bekendgemaakt, maar vooral waar het voor staat. Want het gaat niet om Occupy, het gaat waar het voor staat. En we komen nu heel duidelijk in een nieuwe fase. Ook sommigen kunnen niet allemaal meer hun tenten hebben laten staan. Dus sommigen zijn zonder kamp en ook wel weer met. Maar de geest van Occupy, die is natuurlijk uit de fles. En dat is het allerbelangrijkste. En we praten er nu over, vanmiddag. Hoe kan Occupy daar een nieuwe vorm aan geven? Zodat meer mensen erover te weten komen. Als je kijkt, heel veel mensen kijken ook met een kritische blik naar Occupy. Hè? We komen niet met een duidelijke doelstelling en een duidelijk actieplan. Ja. Als je kijkt naar die verdieping, hoe verhoudt zich dat daartoe? Ja, ik denk dat de beeldvorming, dat mensen zich dan blind staren op de tentenkampen zelf en wat ze daar aan zien en wat het overgrote deel is die daar slaapt bijvoorbeeld. Dat, die mensen zijn ook belangrijk, maar er staan heel veel mensen achter Occupy die het steunen. Het zijn Occupy Wall Street een schitterend voorbeeld ervan hoe het ontstaan is. Dat de part-time occupiers zoals ik noem, die zeggen ik heb 10 uur per week de tijd. Ik werk in een bedrijf, maar hier met 10 uur per week in, gratis natuurlijk. En dan ik kan posters maken en daar gaat het om. Dus Occupy zelf laat ook zien hoe je kan samenwerken vanuit gelijkwaardigheid. En niet vanuit hiërarchie, dat is één heel belangrijk punt. En Occupy laat zien dat het eigenlijk alles is wat het establishment is. We richten geen politieke partijen op, geen hiërarchie. Er is niet één stem. We hebben heel veel verschillende visies, maar we hebben wel iets gemeenschappelijks. We hebben geen eisenpakket, zo van, zonder voorwaarden doen we ons eigen dingen. Dat spreekt nu op, we zijn halverwege de middag. Die onvoorwaardelijkheid vind ik zo mooi, die hieruit spreekt. Wat ik zelf ook heb gezien is dat er is een algemeen gevoel, maar niet per se een vorm waarin wij ons uitspreken vanuit Occupy. Ja. Heb je daar ook een bepaalde
andere functionele blik. Ja, dat blijkt heel terecht dat je dat zegt. De oude machtsbolwerken die hebben vooral structuur en vorm, maar de energie is weggelopen, is er niet meer. En wij, maar ook heel veel andere mensen, hebben vooral die nieuwe energie en willen aan de slag, maar de vorm is er nog niet. Logisch, want er is nog geen voorbeeld. Dus we zijn met z'n allen aan het zoeken naar een nieuwe vorm en structuur. En die gaat er komen. En natuurlijk hebben we een idee, maar er is niet iets te benoemen, want het bestaat nog niet. Je noemde net al de kampen, hè? Dat in de beeldvorming zit. Je ziet, en dat merk je hier ook heel duidelijk, dat er zijn andere media die nu steeds meer benut gaan worden. Ja. Heb je daar ook een bepaalde blik op? Nou, het is wat je zegt, de media waren ook in eerste instantie die schoten uit de losse heup. Hè? Wat stelt dat nou voor? Maar ook daar geldt weer, hoe meer je ze informeert en hoe meer ze ook merken dat de bestaande niet werkt, dus dat de eurotop, dat ze er inderdaad niet uitkomen, maar iets heel praktisch te noemen, maar ook op andere vlakken niet, dat de oplossingen van vandaag morgen al niet meer werken. Dus aan de ene kant merken ze het door wat er gebeurt, en aan de andere kant krijgt ze ook een klap van de tijdgeest mee, dat bedoel ik positief, dat ze ook, ja, maar het moet ook heel anders. Het kan zo niet meer. En je kan vinden wat je van die occupiers vindt, maar ze hebben wel een belangrijk punt. En dat is wat wij zeggen. Het moet anders en we komen met voorstellen. Ja. Wat er op dit moment toch ook algemene kritiek is, ja. Ik ben zeker van de occupierbeweging naar de politiek, de wereldpolitiek, dat er een gebrek aan leiderschap is. Ja. En als je dat dan bekijkt, ja. Als je dan naar Occupy kijkt, die heel doelbewust zonder leider functioneert. Hoe zie je die twee trends of ontwikkelingen? Ja, dat is een hele goeie. Ik denk ook, waarom is er gebrek aan leiderschap? Ik denk dat één heel belangrijk punt is, er is een gebrek aan visie. Er zijn eigenlijk geen visionairs meer, bekende althans. Die zijn er wel, maar die hebben het nu niet voor het zeggen. En dat heeft te maken met die beperkte manier van denken. Waardoor ze de visie ontberen eigenlijk. Dus ze extrapoleren vanuit het verleden en denken daarmee de toekomst te kunnen invullen. Maar die toekomst wordt zo volledig anders dat die mensen volledig tekortschieten in het hier en nu. Met alle respect zeg ik dat. Maar ze hebben gewoon geen visie op de tijdgeest en wat de maatschappij zou moeten zijn. En dat heeft te maken met een veel ruimere manier van denken. En als je die weer tot je insluit, wou ik zeggen, dan kom je er wel met z'n allen. En dan kom je wel op een visie, zoals ik het wel eens gezegd heb, we hebben eigenlijk geen visie wie de mensheid werkelijk is, wie de mens is. Waar komen we vandaan, waar gaan we heen? Dus het is geen economisch probleem, maar een spiritueel probleem. Een heel diep probleem van wie zijn we nou werkelijk? En wat is de zin van het leven? En als de zin van het leven is, hè, zoals we zeiden, onder elkaar materie verzamelen, nou, dat hebben we al nu geprobeerd, dat is het niet. Weten we, maar wat is dat dan wel? Lessen leren, onwetendheid omzetten in inzicht. Als het zoiets is, dan ga je de maatschappij totaal anders inrichten. Ik ben ervan overtuigd dat het daarheen gaat, maar hoe het worden weet ik niet. Maar mensen, er zijn geen visionairs die dit soort dingen zeggen. En ze hoeven niet de dingen te zeggen die wij zeggen, maar zeg iets vanuit het ruimere denken. En dan kom je automatisch uit bij de vraag, wat is de zin van het leven? En wat betekent dat voor het hier en nu? Zou je kunnen zeggen dat vanuit het oude denken, ja, eigenlijk alle visies die daaruit denkbaar zijn, dat die eigenlijk al naar voren gebracht zijn, geprobeerd zijn, en dat het oude denken feitelijk klaar is of volledig is. Ja. En dat je misschien moet zoeken naar visie die ontstaat vanuit een hele groep, vanuit een hele samenleving, in plaats van één of enkele visionaire leiders. Zeker, want als je stelde, je hebt een tafelblad en we hebben nu met z'n allen elk hoekje van het tafelblad gezien. Dus de oplossingen zijn iedere keer meer van hetzelfde. Kijkend naar het verleden en wat moeten we doen. Dat werkt niet meer. Dus we hebben nu dat hele tafelblad wel gezien. Maar het blijkt een veel groter tafelblad te zijn en misschien wel een hele kamer. Dus daarom, het raar is misschien wel dat als je de vraag gaat beantwoorden, wat is nou leven en dood? Hè? Zo fundamenteel wordt het, want dan komen we erachter wat we hier eigenlijk te doen hebben met z'n allen. En dan, als je dat werk doet, dan ga je kapot schamen wat we tot nu toe gedaan hebben. Hoe we de aarde verpest hebben, hoe we tegenover elkaar zijn en noem maar op. En het is verder niet erg als we het maar beseffen. Dus daarom zeg ik wel eens, Occupy is vooral een bewustwordingsbeweging die tegen de mens zegt, word wakker.
kijk om je heen en word wakker. Je hoeft niet, luister niet naar ons, word wakker. Kijk om je heen en doe je ding. En we zeggen dus ook eigenlijk met z'n allen, laten we weer opnieuw naar de tekentafel gaan. Want als we het nu zouden opnieuw zouden inrichten, zouden we het anders doen. De industriële revolutie bijvoorbeeld heeft nooit een masterplan gehad. Van het een kwam het ander. Nou, fantastisch, heeft ons heel veel welvaart gebracht. Maar de welzijnsvraagstukken zijn in het gedrang gekomen, dat weten we ook allemaal. Nou, dit is de oorzaak. Maar nu mogen we, als we het nu opnieuw zouden doen en we wel een masterplan maken, ja, dan wordt dus de economie niet bovenaan, de economie, maar dienstbaar aan het geheel, zou het heel anders doen. En daar praten we nu over. En dat is niet op één nacht ijs, hoe heet dat, niet gedaan. Daarom praten heel veel andere mensen met elkaar. Okay. Dankjewel voor de vragen. Dank voor de vragen. En leuk. Dank voor de komst. Graag gedaan. Nee.